Alle prijzen wist hij al te winnen, maar er ontbreekt nog één ding als zijn lange carrière. Hij leeft er nog neer over de 21 meter. Morgen is op het NK in Burgum zijn laatste kans, want Tevis Hopma zet een punt achter het vierleppen. Ik hoop al dat er ergens heel wat seizoen een keer vallen zoeken. Maar ik ben alweer helemaal fit. Ik heb er zin in en ik heb het gevoel dat de 21 samen vallen kan sneuwen. De accommodaties van het winter helemaal over de kop gaan en Burgum had splinternieuwe kansen gebouwd. Alles is aanwezig om records uit de boeken te leppen. Prutte werking. Vanaf september hebben we in principe elke zaterdag hier wel aan de gang geweest in Waar en Wien. Maar wat er nou leidt, het is een prachtig plakza. Voorzitter Hans Helmholt is met zijn club al 3 jaar dwande, maar de topaccommodatie. Ze volgt het voorbeeld van Zegveld, dat het nationaal record sprongen is. Het NK moet de kroon op het werk worden. Wij hebben dat nog wat meer gefine-tuned. Maar dat betekent dat bij ons het zandbed doorsnee 30, 40 centimeter lager ligt dan alle andere accommodaties. Omdat we daar een goede drainage onder hebben met een klokpomp. Dus zo laag mogelijk zandbed. En dat betekent in verhouding met de hoogte van de schans zo ver mogelijk gesprongen. Op basis van het klassement hoe dit seizoen ben de sterkste 48 vierleppers uitgenodigd voor dit NK. Dat betekent dit hier 20 Friesen en maar liefst 28 Hollanders. De topfavoriet is de 3-voudig kampioen Jaco de Groot. Dat blijft met polsspringen zo. Je weet nooit wat er gaat gebeuren. Dus ik blijf focussen op mezelf, goed uitrusten. Je normale ritme, dus 's ochtends nog even melken dat ik lekker fit ben. En dan hierheen rijden en zorgen dat je fit blijft en dan knallen. Tevis Hopma wil nog 1 keer vlammen. Hij is misschien net favoriet, maar zeker ik net kansloos. Na de laatste 2 wedstrijden die ik sprongen heb, zie ik hem wel op de hiel. Dus als ik mijn beste wedstrijd eerst spring en hij helpt net helemaal zijn topniveau, dan kan ik absoluut Nederlands kampioen worden.